Ja, inderdaad. Daar hangt hij. Alle drie zelfs. Zo? Is die zwaar? Hij is heel zwaar. We hadden het er net over. Misschien hebben we morgen wel extra visio nodig. Nou, dat is niet erg, toch? Wat staat erop? Kan je even uitleggen? Ik kan niet lezen. Ik kan geen braille lezen. Oh, Londen 2012 Paralympic Games. En de achterkant? Niks. Relief. Niks. Met een logo. Mooi, hè? Het is een plaatje om over na te denken. Ja, zoiets. Geen blote vrouw in ieder geval. Dat is zo jammer. Ja. Jullie hebben vandaag niet gevaren. Is dat dan jammer? Nou, eigenlijk wel. Ik had me wel verheugd op een potje zonder stress, zonder spanning, zonder helemaal niets. Maar aan de andere kant vind ik het ook prima. We waren er al eigenlijk. Te weinig wind en dan zit je te wachten en te wachten en te wachten. En op een gegeven moment wordt omgeroepen, jullie hoeven niet meer het water op. Ja, en dan gaat die vlag gaat dus omhoog en dan denk je van ja, god, nu is het toch echt. En dan ga je elkaar toch nog maar eens een keertje feliciteren. Want toen was het toch eigenlijk wel heel veel officieel. Maar dan toch is het nog niet helemaal, want je hebt hem nog niet. En dat was ja, nu dus wel. En is het een ander gevoel? Nou, eigenlijk niet. Maar ja, mijn nek wel. Ja, mijn nek wel. Een beetje begin nu te daar. Nu is het echt wel, nu weet je, oké, het is zo, ja. Ja. Ja, maar die uitreiking, dat is toch gewoon, dat is gewoon fantastisch. Ik bedoel, je staat daar en je staat volledig in de belangstelling en allemaal mensen aan het kijken. En die echt daar geweld. Voor jou zijn. Ja. Ik had wel, moet ik eerlijk zeggen, ik had wel een beetje een gevoel toen Noorwegen en op een gegeven moment Duitsland. Toen had ik wel zoiets van, ik kreeg wel een beetje een rommeltje in mijn maag en in mijn buik. Zo van, nu gaan wij. Ja. Dit is waar we al die tijd toch heel erg hard voor hebben gewerkt. En jullie hebben hem ook gewoon. Ja, weer het was.